Mijn naam is Pedro de Bruykere en zoals je ziet ben ik er niet. Waarom ik er niet ben, daar kom ik straks op terug. Maar eerst wil ik even stilstaan bij dit hier, namelijk video. Misschien is dit wel, podcast, het ding van de toekomst dat het onderwijs kan helpen. Het heeft verschillende voordelen. Namelijk, het is laagdrempelig, het is hergebruikbaar, je kan doorspoelen als je het niet zo interessant vindt. En ik kan, en dat is nu het voordeel, op verschillende plaatsen tegelijkertijd zijn. Maar het heeft ook een paar nadelen. Ten eerste, het voegt 5, 10 of misschien zelfs 20 kilo toe. De herbruikbaarheid is misschien wel wat overdreven, want het is heel belangrijk dat wat je in de klas doet up-to-date is. Dus ik ga misschien nu dingen vertellen die volgend jaar helemaal er niet meer kloppen. En dus moet je het kunnen weer aanpassen. Dus die herbruikbaarheid, ik weet het nog niet zo. En heel belangrijk, hoe zit het met de interactie? Ik kan nu doen alsof dat ik daar ben door te zeggen, hey, dag Björn. Want Björn is daar waarschijnlijk. Maar stel je voor dat Björn door een of andere file niet op tijd geraakt is, dan is de vorige uitspraak nogal belachelijk geweest. Trouwens, misschien kunnen we die interactie wel oplossen. We zouden kunnen Twitter gebruiken. Aanvulling op video, ja. Mijn Twitter-account is @debandb. Dat komt hier op het scherm ondertussen. En ik stel voor dat we als hashtag gebruiken Pedro is er niet. Misschien is dat wat te lang. Laten we dan PIN gebruiken. P-I-E-N. Goed. Maar dan is het nadeel natuurlijk wel dat ik nu online zou moeten zijn. Maar gelukkig, dat ben ik ook dus. Probeer het uit. Je kan mij nu een vraag stellen over deze video. Maar wat met mensen die geen Twitter hebben? Misschien kunnen we chatten, maar jullie zijn met 300. En 300 mensen die tegelijkertijd chatten, dat wordt compleet verwarrend. Dus dat zullen we maar niet doen. U heeft het door, ik wil een punt maken over technologie in de klas. Er zijn namelijk 3 mythes. Namelijk, het is A, goedkoper. B, het is effectiever. En C, we moeten het gebruiken, want technologie is hip bij jongeren. Laten we ze alle 3 eventjes bekijken. Eerst en vooral de mythe van het is goedkoper. Bijvoorbeeld dit filmpje. Nee, het is niet gemaakt met webcam. Ik heb het thuis geprobeerd, maar ik vond dat de beeldkwaliteit wat tegenviel. Ik heb gewoon daar een professionele cameraman staan. Er is belichting. En in feite kun je dit vergelijken met alle vormen van technologie. Hoeveel tijd heb je al gestoken in die online tests? Zeer interessant, zeer bruikbaar, zelfs herbruikbaar, maar heel arbeidsintensief als je ze goed wil maken. Goed, dus het idee van technologie is goedkoper, heel vaak klopt het niet. Ten tweede, de mythe van effectiever. Deze klopt heel vaak wel. Zelfs computergames hebben al effecten bewezen. Ik ga het voorbeeld geven dat misschien het minst voor de hand ligt, namelijk de positieve effecten van een first-person shooter, een schietspel. Wat blijkt? Men heeft een groep genomen die 24 uur lang The Sims liet spelen en een andere groep die men 24 uur lang schietspeltjes deed spelen. Men heeft de effecten van beide vergeleken. Nu wat blijkt, de groep die de schietspellen speelt, die gaat tot 1/3 sneller juist reageren. Foutenmarge bij beide zijn gelijk. De groep bij de schietspeltjes is gewoon sneller op concentratieoefeningen. Wat is het effect? Heel simpel, zij kunnen veel sneller waarnemen. Blijkbaar is het effectiever. Maar het is het enige effect dat gemeten is van schietspeltjes. Er zijn heel veel games, er zijn heel veel media, er zijn heel veel werkvormen. En voor elke werkvorm is er maar een beperkte effectiviteit. Er is niet een one-fits-all oplossing voor alle mogelijke doelen. Effectiviteit moet je altijd bekijken naar doel. En voor elk doel is er de juiste werkvorm voor de juiste groep. Want bij de ene groep zal een games bijvoorbeeld aanslaan, bij de andere groep zal het eventjes gewoon samenzitten zijn. Nu, de derde, gaan we technologie gebruiken omdat jongeren het hip vinden, omdat jongeren het heel intensief gebruiken. Hip bij jongeren is in feite de gevaarlijkste reden om technologie te gebruiken. Want het is een wedstrijd die je per definitie niet kan winnen. Ik ga eventjes nog bij het voorbeeld van games blijven, gewoon omdat het handig is. Computergames die de jongeren thuis spelen, kosten voor te ontwikkelen gigantisch veel geld. Er zit daar een heel groot team achter. Geld dat we heel vaak in het onderwijs niet hebben. Zelfs als je een game ontwikkelt waar je miljoenen euro's zou kunnen instoppen, is de kans heel groot dat het nog altijd heel vaag lijkt
op the real thing. Waardoor dat je nog altijd maar een onderwijsspel bent. Nee, jongeren verwachten ook niet dat we hip zijn. Ze verwachten iets anders van het onderwijs, namelijk iets bij te leren. Kan je daar een game voor gebruiken? Goed. Hebben zij het gevoel dat een game niet werkt? Neem iets anders. Nu, technologieën veranderen en we hebben al een paar keer gedacht dat we een one-fits-all oplossing gevonden hebben. Het is heel interessant om te kijken naar de hype cycle van Gartner. Die ga ik nu eventjes tonen. Er is eerst en vooral een peak of inflated expectation. Ik ga niet meer over games beginnen, ik ga over televisie beginnen. In de jaren 60 dachten we, oké, met de televisie gaan we het onderwijs overbodig maken. We dachten, we gaan alles kunnen bijleren via televisie, via schooltelevisie. En we merken, dat lukt niet. Waardoor dat je terechtkomt in the true of disillusionment. We zijn teleurgesteld, we denken, het werkt helemaal niet. Totdat we opeens een normalisatie zien. We merken dat jongeren effectief via televisie dingen kunnen bijleren. We merken dat ze effectief via games kunnen bijleren.